En terwijl het weer gezellig is op het Simonsplein in Doetinchem is de tweede dag van de Achterhoekse Wandelvierdaagse bijna afgelopen. De laatste wandelaars komen hier binnenlopen. Rob Kok, marsleider van de Achterhoekse Wandelvierdaagse. En ook deze tweede dag was fantastisch. Het weer is helemaal goed gebleven. Het was een hele dag genieten. Het was echt een fantastische dag. En ik heb eigenlijk nog een unicum nieuwtje voor jullie. We zitten vandaag voor het eerst boven de 2300 wandelaars in totaal. Dat is eigenlijk in de geschiedenis nog nooit gebeurd. Ja, heel veel dagjes mensen denk ik, hè? Ja, we hebben bijna 400 dagjes mensen. En gezien de sfeer en de routes en het weer verwachten we de komende dagen nog veel meer dagjes mensen. Ja, een gouden keus van een tijdje terug om daarmee te beginnen, hè? En de mensen één of meerdere dagen mee te laten lopen. Ja, gouden toch noodzakelijke keus. Mensen zijn er heel tevreden over. Je kunt van mensen ook niet verwachten dat ze 4 dagen verplicht gaan wandelen. Je moet ook de mogelijkheid geven om 1 of 2 dagen te wandelen. Ja. En de meeste mensen die 1 dag gewandeld hebben, die komen gewoon weer terug. Ja. Vandaag de dag van Bronckhorst door de mooie gemeente Bronckhorst. Heel veel zandpaden. Ik kan me voorstellen dat mensen door de zandpaden misschien wat vaker uitgevallen zijn. Een blaar opgelopen hebben. Of viel het vandaag weer 100% mee? Nou, het viel 100% mee. Als ik je vertel dat gisteren over de hele dag een kleine 40 behandelingen zijn geweest. Dus van intepen tot met blaren plikken. Voor alle wandelaars dan valt dat erg mee. Vandaag de EHBO-posten bezocht en vandaag was het eigenlijk ook minimum. Ja. Uitvallers gisteren, enig idee? Slechts 10. Ja. Dat is iets om tevreden over te zijn. Hebben jullie natuurlijk perfecte verzorging van de EHBO, van het Rode Kruis. Een gouden samenwerking en erg professioneel opgezet. Ja, we hebben die mensen nodig en deze mensen hebben kwaliteit in huis. Dus vandaar de keuze voor het Rode Kruis. So you say everything is gonna be alright now. But how do you really know? My left gotta handle with finesse and no stress would be best. Yeah, unless it's all just for the best. In which case I'll replace baby girl with the next child. I never gave up on you, you never gave up on me. But time turned tricks and did no favors to we. The time and tide tried to blind our eyes. But they'll never catch us cause we acclimatized. No, our demise is not finalized. Cause the sign is not true, the time is right. So you say everything's gonna be alright. Told me everything is gonna be copacetic if you let it be. Kinetic energy is ready to be unstoppable, unbeatable, undefinable like sunshine. I pulled, looked into the future and I saw a sign and said, don't stop, get it, you'll be fine. So when I tell you everything will be cake that pie, I know cause the universe told me I. Het was een mooie tijd. Neem maar tequila, dat bier is niks en de nachten hier op het mooie strand. Ik heb mijn boksen nog vol met zand. Loeren naar je mooie benen, je blauwe ogen, die kijkt mij aan de borrels. Kijk als niet meer stand is te warm, wie weet ik moet gaan. Ik haal het hier niet meer hoog. Ik ga weer terug naar het plateau.
pas zie ik haar. Hij huurt er, nou is het niet weg. Ik loop hier te zweten, dat is niet voor niks, ik zal je zeggen. Waar is er aan de hand? Er je bikini stuik hier in brand. Tegen in de bier, stier op die kolf. Ik ga weer terug naar het platteland. Vaya con Dios, zie ik haar. My heart skipped, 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 skips a beat. Only my true lad, whistle kicks, yeah. My soul is broken, streets are frozen. I can't stop these feelings melting through. And I'd give away a thousand days, oh, just to have another one with you. Baby girl, where real life can wait, it can wait. We're crashing like waves.